Welcome, dames en heren. Steenbok. It is the energy of January, February en March 2021. Ik moet best wel zeggen bedankt. Niet vergeten om te delen deze lezing, zodat anderen wel van op de hoogte weten wat komt in de toekomst. Oké? Het is een period van destructiveness, the end van some sort of a power struggle. De eind komt voor een jong stiermaker of Steenbok vrouw dat heeft creëerd heel veel problemen. De eind is van deze persoon. Is het je kind? This person is 18 tot en met 45, is een destructive person. Mensen hebben gezien dat deze persoon heeft twee gezichten. En mensen hebben ook gezien dat deze person is slauw, is een fox en is slauw, oké? De energy voor deze kwartaal voor jullie is 11. 11 is duality. You see the energy of the maze. Wat this person heeft creëerd. En mens komt achter de logens en deceptiveness van deze persoon. En de waarheid komt boven water. De beste maand voor jullie is de maand van maart. De maand van maart, heel veel informatie komt uit. Je wordt victorious en succesvol. Je winsten en droom is in vervulling. En ik zie een nieuw contract of samen contract wordt opgesteld voor heel veel van jullie. Maart is de maand waar nieuw work on a business association komt op voor jullie. En this is good. Dus we gaan even kijken wat speelt en wat komt op. Dus onverwachte informatie komt uit. Mensen in de macht afgezien hoe mensen hebben deceptively op de workfloor of met je ondernemer gespeeld. Some sort of a spelletje. En ik zie dat mensen in de macht brengen het tot een eind. Some sort of informatie komt uit in de maand van januari over je project of over je ondernemen. En ik zie dat mensen hebben gezien dat een vrouw, een stiermaker of Steenbok vrouw, probeer en hebben some sort of a spelling gedaan en ze brengen het tot een eind. Want ze hebben gezien de deceptiveness dat was gespeeld en hoe ze hebben deceptively some sort of a falsheid en informatie gecreëerd. En ze is nou van op de hoogte van de deceptive spelletje van deze vrouw. Dan zien wij some sort of a situatie, de energie van de hermit. En de energie van de hermit laten zien, laten verschijnen, some sort of informatie in de maand van februari. Het heeft mee te maken met some sort of a collaboration or some sort of a groep dat heeft tegen uw werk of misschien some sort of tegenspelling op de workfloor. En in de maand van maart, je wordt succesvol overkomt deze mensen en de falsheid en deceptiveness wat ze heeft allemaal creëerd. Dan zien wij de energie van de waarheid over en de waarheid waar de leugens en deceptiveness over een echte jonge dame dat heeft creëerd heel veel leugens en deceptiveness. Ze is nou van de hoogte te komen over hoe deze vrouw heeft de macht om dit te creëren. En dat deze vrouw heeft haar macht gebruikt in een verkeerde manier. En jullie worden victorious over deze persoon. Mens gaat even zien dat deze vrouw en een man heeft creëerd some sort of een work samen om te creëren some sort of a deceptive spelletje. En ik zie dat ze wordt gepakt hiervoor. De maand van maart is super good. 10 is hier. A new start komt op. Victory and success in the month of March. A new start komt op voor jullie. You victoriously overcome some sort of a false deceptive spell that a young stiermaker of Steenbok person have creëerd in your world. Deze person heeft twee gezichten. En nou, mensen is van op de hoogte dat deze persoon is niet eerlijk en oprecht. Ze heeft twee gezichten. Een stier maakt een Steenbok man of een man. We weten niet wie deze man is precies. Mensen komen en zien de waarheid over de deceptive spelletje. Misschien is haar partner.
is niet van op de hoogte de deceptiveness van haar. Maar ik zie dat in maart deze man gaat even een eind naar een relatie. Even gaan einde van de relatie met deze vrouw. Omdat hij realiseert dat deze persoon heeft 2 gezichten. Maart is victory en succes. Je winst en je droom is in vervulling. De driehoek is teruggezet waar ik zie normality en balance return in je leven. De driehoek met de energie van de 2, de leaf, de clover, een zeer balance uit situatie, problematisch situatie dat was aan de gang voor een heel lange tijd is nu tot een eind gekomen. Je wordt succesvol hieruit uitgekomen, overgekomen en mens is nou van op de hoogte wat is precies gespeeld en hoe de mens heeft deze problemen en situatie gespeeld. Dus, dames en heren, dat is goed nieuws. Some sort of informatie komt uit over cooperation and over some sort of a double uitnodiging dat was gestuurd van mensen in de macht. Dus deze mensen in de macht hebben en iemand dat zijn macht is gebruikt als some sort of a double informatie verspreiden en mens is nou van op de hoogte wie en wie heeft het gedaan en wat was gedaan. Ik zie geluk komt in voor jullie, whatever de issue, problemen, situatie is, geluk komt in, mensen is nou en realiseer wat is gespeeld. Dames en heren, je komt in deze nieuwe jaren en informatie komt uit in januari. Januari is best wel goed, maar je beste maand is de maand van maart, omdat je woord en situatie is nou finally tot een eind gekomen. Je kan voluit met je leven vooruit gaan. Mens is van op de hoogte wat is gebeurd. Niet vergeten om te delen en wacht even voor de volle jaarlezing. Dat komt uit binnenkort. Dat gaat jullie helpen om even jezelf om te realiseren wat is te verwachten. Ik hou van jullie. Namaste. Tot binnenkort.